Zorgen over waterdoorlaat in project Waterdunen bij Breskes. Het is donderdag 25 maart. Dit is Zeeland Nu. Doorlaat vertoont mankementen. Celstraf geëist na explosies in Zierikzee. En voetbaltalenten stromen door, ondanks coronabeperkingen. Goedenavond. Leden van Provinciale Staten reageren kritisch op een rapport waarin staat dat de getijdenduiker van Waterdunen veel fouten bevat. Waterdunen is een groot natuurgebied waarbij zeewater via die waterdoorlaat het natuurgebied bij Breskes in en uit kan stromen. Statenleden maken zich zorgen over de kosten voor het herstel en vragen zich af hoe het nou zover heeft kunnen komen. Onze grootste zorg is toch met die getijdenduiker dat de veiligheid voorop moet blijven staan. Het moet veilig zijn. De schuiven moeten versterkt worden. De cilinders van de schuiven, er moeten zwaardere cilinders in. Er moet een elektromotor bij. Het zijn een scala aan maatregelen. En dat er zoveel zijn, al 10 heel belangrijke, dat vind ik dan verontrustend. In dit rapport staan alle problemen beschreven die er zijn met de getijdenduiker. In 2014 werd hij gebouwd en direct ontstonden er problemen. 5 jaar later kon de waterdoorlaat eindelijk aangezet worden, maar niet zonder continu toezicht. Want hij voldoet niet aan de veiligheidseisen. Onderschat, denk ik. En ook, ja, er ligt over nagedacht, onderschat, het ligt bij elkaar. En ook de problematiek waarschijnlijk in zijn totaliteit ook niet goed overzien. Zegt ingenieur Wim van der Linden, die op verzoek van Omroep Zeeland het rapport bekeek. Hij benadrukt dat fouten makkelijk konden ontstaan doordat het project uniek was. Maar politici in Provinciale Staten, zoals Tom Verhaert van D66, nemen daar geen genoegen mee. Hoe kan dit nu naar voren komen? En natuurlijk ook, hoe gaan we het oplossen? Wie gaat dat betalen? Ja, ik praat erover door met politiek verslaggever Heiko Strietman. Heiko, ja, politieke partijen zitten echt met heel veel vragen. Hè? En zeker na het verschijnen van dit rapport. Ja, klopt. En dat is deze, want hierin staat wat er allemaal mis is. Nou is dat allemaal heel erg technisch, maar laten we het meest beeldende er even bij pakken. De handbediening van de schuiven om het waterpeil te regelen werkt slecht. En nu komt het, want wat is dan de noodoplossing die wordt aangedragen? Een noodpomp die aangedreven kan worden met een simpele accuboor, zoals deze. Serieus? Dat huistuin- en keukenapparaat? Ja. Ja, dat is op zijn zacht gezegd natuurlijk toch wel bijzonder. Hoe kijken statenleden daar dan tegenaan? Nou, die zijn overwegend kritisch, van collegepartij SGP tot aan de oppositie. Zo blijkt uit onze rondgang. En dat komt niet alleen door de fouten die erin staan, maar ook met name doordat het provinciebestuur dit rapport eind vorig jaar al in handen had en pas begin deze maand doorstuurde naar Provinciale Staten. Ja, dat dikke rapport komt morgen aan de orde in een van de statencommissies. Maar ja, hoe reageert nou de verantwoordelijk gedeputeerde? Ja, dat is Anita Pijperlink. Die heeft vorige week al aangegeven dat de herstelwerkzaamheden binnen de begroting kunnen vallen. Het hele project Waterdunen heeft tot nu toe om en nabij de 100 miljoen euro gekost. En zoals je al zegt, morgen komt het aan de orde in die commissievergadering ruimte. Ja, en wat die partijen echt boven tafel willen hebben is, hoe heeft dit nu zover kunnen komen? Heiko Strietman, dankjewel. In Zeeland zijn sinds gisterochtend 230 nieuwe besmettingen met het coronavirus geregistreerd. En dat is het hoogste aantal sinds 19 december vorig jaar. En daarnaast meldt het RIVM 8 overlijdens en 27 ziekenhuisopnamen. De meeste besmettingen zijn geregistreerd in Reimerswaal, 48 in totaal. En daarmee heeft Reimerswaal relatief de meeste besmettingen van het hele land, zegt het RIVM. Na verschillende incidenten in Zierikzee heeft het Openbaar Ministerie vandaag 3 jaar cel geëist, waarvan een half jaar voorwaardelijk tegen een 32-jarige man uit Zierikzee. De man wordt verdacht van bedreiging, 2 ontploffingen bij een woning aan de Moggenstraat en het doorknippen van de remleiding van een auto. Ook zou hij een stroomstootwapen, een hagelgeweer en drugs in zijn bezit hebben gehad. De verdachte bekende deze feiten vandaag in de rechtszaal. Hij betuigde spijt, maar zegt dat hij zich bedreigd voelde door zijn slachtoffers. Over 2 weken doet de rechtbank uitspraak. Het was geen grote ontploffing vanochtend, de ontmanteling van de 2e vliegtuigbom die in het gebied rond Nieuwvliet is gevonden. Maar dat had een reden. Hiernaast hebben we natuurlijk ook een vakantiepark zitten. Willen we eigenlijk de trillingen zo ver mogelijk beperken. Daarom hebben we er best wel veel zand op gegooid. Dus ja, dit was eigenlijk niet een spectaculaire knal. Nee. Uit voorzorg zijn bewoners van 10 woningen geëvacueerd. De bom uit de Tweede Wereldoorlog stond nog op scherp. Als er een trilling of een schok opkomt, zou die bom af kunnen gaan.
En liggen er hier nou nog meer bommen? Staan we nog op een bom? Ik hoop het niet. Concert at Sea, dat eind juni zou worden gehouden, gaat voor het tweede achtereenvolgende jaar niet door vanwege corona. Het festival wordt verplaatst naar volgend jaar juni. Volgens de organisatie zijn er te veel onzekerheden nu om een volwaardige editie te kunnen organiseren. En verplaatsen naar later in de zomer lukt ook niet. Tickets blijven geldig en mensen kunnen ook nog hun geld terugkrijgen. Zo'n 7400 mensen hebben nu al hun handtekening gezet onder een petitie tegen de sluiting van het skatepark in Middelburg, in de wijk Veerse-Poort. De petitie is een initiatief van een aantal jongeren. Het park is sinds januari dicht na klachten van omwonenden over geluidsoverlast. De zaak loopt al jaren en heeft de gemeente al 3 ton gekost aan procedures en onderzoeken. Middelburg wil nu op de plek van de skatebaan een kinderspeeltuin. Half april, dan praat de gemeenteraad over de zaak. Een film heeft meestal een soundtrack met alle muziek uit die film en vaak ook speciaal voor die film geschreven. Maar waarom heeft een boek niet zo'n soundtrack? Vroeg schrijver Mark de Groot uit Middelburg zich af. En daarom liet hij voor zijn nieuwe boek Schiege zo'n soundtrack maken. Singer-songwriter Floris Huting schreef 2 nummers die passen bij deze literaire jeugdthriller. Schiege is Noors voor schaduw. En het is in dit geval ook de naam van het dorp waar het verhaal zich afspeelt. In het noorden van Noorwegen, waar het 6 maanden, in dit dorp althans, is het 6 maanden per jaar donker. Dus ja, schaduw was wel een toepasselijke titel. Schiege betekent schaduw. We zitten in een dal en zien de weg naar boven. Doodlopend of springleven. Het is een hele bewuste keuze geweest om het op deze doelgroep te schrijven. Dus 12, 13, 14, misschien 15 jaar. Het leek me een enorme uitdaging en, om een boek te schrijven dat aantrekkelijk zou zijn, juist voor deze leeftijd, om te lezen. Hun voeten stampen op de bevroren grond. Hun armen zwaaien door de ijzige lucht. Ze zijn zo vlakbij. Als ze het hek passeren kunnen ze opzij duiken en de lawine ontwijken. Ik denk dat het heel goed is om rekening te houden met de doelgroep waarvoor je schrijft. De spanningsboog die aanwezig moet zijn. Misschien het verhaaltempo dat wat hoger moet liggen. Ik vind dat je daar ook wel rekening mee moet houden. Ja. Anders verlies je precies de doelgroep die je juist wil bereiken. En dat is natuurlijk zonde. Schiege. Schiege. Als het films soundtracks hebben, waarom een boek dan niet? En een boek creëert, als het goed is, niks anders dan een film in je hoofd. Dus die mogen best ondersteund worden met muziek. Dus ik heb een bevriende singer-songwriter gevraagd of hij 2 liedjes kon componeren. Die aansluit op de thematiek van Schiege. En dat is wonderwel hartstikke mooi gelukt. We hopen op een wonder met z'n allen. Het is uiteindelijk nooit helemaal af. Ik ben zeer tevreden met het resultaat. Van cover tot binnenkant tot achterkant allemaal hartstikke goed. Maar ik denk dat je altijd, als je dingen terugleest, dat je nog wel zegt, oh, dat woordje had misschien net een ander woordje kunnen zijn. Maar nee, ik ben zeker wel tevreden met hoe het eruit gekomen is. Ja. Nu staan we aan de wereld. Het is ieder jaar vaste prik. Talenten van de jeugdvoetbalopleiding Zeeland die het zo goed doen dat ze de kans krijgen hun droom na te jagen, betaald voetbal. Zelfs nu door corona de bal al maanden amper rolt, weten betaald voetbalclubs uit heel Nederland de talenten uit onze provincie te vinden. Beelden uit de oude doos van een piepjonge Rick van Drongelen. De verdediger uit Axel voetbalt tegenwoordig bij het Duitse HSV, maar begon ooit als broekie bij JVOZ. 5 Zeeuwse talenten krijgen nu de kans om in zijn voetsporen te treden. Jace van Belzen uit Arnhemuiden, Tijn Sinke uit Middelburg en Rowan Traas uit Serenhoek dragen volgend seizoen het shirt van Sparta. Speelster Danique Tolhoek uit Capelle maakt de overstap naar Ajax en Kieno Vrijzer uit Axel draagt het shirt van NAC volgend seizoen.
De afgelopen maanden werd bij JVOZ alles in het werk gesteld om spelers door te ontwikkelen. Ondanks het stilleggen van de competitie. Scheldemond speelt er wel een hele grote rol in. Het Scheldemond College is een samenwerkingspartner van ons. Die jongens kunnen daar naar school, de meiden. En kunnen gewoon 4 keer in de week door blijven trainen. Nou, de technische staf vult de trainingen geweldig in, vind ik. Er zit heel veel uitdaging in. En ja, je ziet het hier op de achtergrond. De onder 16 is nu tegen de onder 17 aan het spelen. Ja, dat zorgt natuurlijk nog voor een extra prikkel zo nu en dan. Dit jaar zit er ook een keerzijde aan het succes. Want hoe speur je naar nieuw talent als er geen wedstrijden gespeeld worden? Ja, dat is een hele opgave dit jaar. We hebben gelukkig hoofdscouting Robin Jilleba, die daar in het begin van het seizoen, daar heb ik mee gezeten. Ja, en gekeken van hoe kunnen we de opleiding zo goed mogelijk al aanvullen straks. Zo hebben we een lijstje geformeerd en uiteindelijk proberen we ook via tipgevers op dit moment nog spelers op stage te krijgen. Ja, dat loopt op zich goed, maar dat is wel wat meer een opgave dan normaal. Ja, Zeeuwse voetbaltalenten die we over een paar jaar misschien wel terug gaan zien in Studio Sport. Eén van hen stelt zich alvast voor. Nou, ik ben Rowan Traas, ik ben 16 jaar oud. Ik kom uit Serenhoek en ik voetbal bij JVOZ al 5 jaar lang. En ga volgend jaar maak ik de overstap naar Sparta Rotterdam. Rowan is een jongen die wat langer bij ons in de opleiding zit. Die zich als linksbuiten hartstikke goed heeft doorontwikkeld. En ja, dit vorig seizoen eigenlijk al en dit seizoen echt heeft gepiekt. En ik denk dat ze daar in Rotterdam veel plezier aan gaan hebben. Maar hoe mooi de stap ook is, het zal in Rotterdam wel even wennen worden voor Rowan als ras-echte Zeeuw. Ik ga daar niet op kamers of zo, ik blijf gewoon thuis wonen en ik ga proberen een hogeschool in Rotterdam te doen. Ja, het is natuurlijk wel verwennen omdat ik niemand ken. Ja, ik heb er wel heel veel zin in en ga gewoon proberen alles te geven en alles uit mezelf te halen. Gelukkig leert het verleden dat Zeeuwen zich prima thuis kunnen voelen op het kasteel. Hoi Rowan, Rick van Drongelen hier. Ik hoorde dat je de overstap gaat maken naar Sparta. Die heb ik zelf natuurlijk ook gemaakt destijds. Ik wens je heel veel succes. Laat zien wat je waard bent. Werk hard. Laat zien dat je een echte Zeeuw bent. En misschien zien we elkaar dan ooit op het veld. Groetjes van Rick. Zo ja, dat is wel leuk dat hij dat heeft ingesproken natuurlijk. Wat weet je van hem? Ja, dat hij natuurlijk bij JVOZ heeft gespeeld. Ja, dat hij een verdediger is en nu bij HSV speelt. Club in het buitenland, hij speelt bij HSV. Waar zou jij graag nog willen spelen de komende jaren? Ja, dan denk ik toch wel, als ik echt zou mogen dromen, zeg maar, zou ik toch wel voor Liverpool of zo gaan, ja. In de Premier League. Opnieuw een zonnige lentedag, ondanks dat eerst nog regen werd verwacht. De temperatuur was gemiddeld zo'n 12 graden. Morgen nog iets warmer, maar ook dan al kans op een bui hier en daar. En ook het weekend wordt wat wisselvallig. Ik zou zeggen, hou het weerbericht, ook het Zeeuwse nieuws in de gaten op onze site. Nog een fijne donderdagavond en graag tot morgen.